Vandaag vliegen we boven de gemeente Leudal. Komend vanuit het westen zien we eerst Heibloem. Als kerkdorp ontstaan na de Tweede Wereldoorlog. Heibloem kreeg landelijke bekendheid door een zeer tragische gebeurtenis. De vermissing en de dood van Nicky Verstappen in 1998 op de Brunsumer Heide. Bij de kerk van Heibloem staat een monumentje ter nagedachtenis aan de 11-jarige jongen. In het bosachtige gebied naast het dorp ligt de Widonkschool, een instelling voor speciaal onderwijs. De geschiedenis gaat terug tot 1852, toen broeders uit Amsterdam er een landbouwkolonie stichtten. Gaan we dan naar Roggel. De oudste delen van de Sint-Peterskerk stammen uit de 15e eeuw. Pal naast Roggel ligt Heidhuizen. Daar ligt het gemeentehuis van Leudal. Heidhuizen was vanaf de Franse tijd een zelfstandige gemeente. In 2007 ging het op in de nieuwe gemeente Leudal. Heidhuizen ligt aan de Tungelrooyse beek die we voor ons zien. De beek gaat verderop over in de Leubeek, die dan het Leudal vormt. Vandaar de naam van de gemeente. Tussen de Tungelrooyse beek en de Halense beek ligt Baaksum. De naam is hoogstwaarschijnlijk afgeleid van Bachheim. Bach is Duits voor beek. Gratum is het laatste kerkdorp van Leudal voor vandaag. Dat ligt aan de Uffelse beek. Net als Baaksum behoorde Gratum eeuwenlang tot het land van Thorn. Na 1795 werd het een zelfstandige gemeente. Gratum heeft 2 kastelen, Groot Buggenum en dit complex, Kasteel Ten Hove. En met een laatste blik op Gratum en omgeving nemen we afscheid van de gemeente Leudal en vervolgen wij onze reis boven Limburg.